even een korte plaspauze. Even een pisje. En dan maar we dan weer verder. Hebben die binnen dan net? Even een foto. Heimelijk zin in, Fralia? Hoeveel zin heb je erin? Nou, dan gaan we naar binnen. Hier de bocht om. Ja, trap omheen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is nog hier betiert in de morgen. Koffie rent, koffer is klaar. En prinses Elsa is er denk ik echt klaar van. Hoe is het met die? Goed. Wij geven je het hinnen. Naar de echte Elsa show. Ja, we gaan naar de Frozen musical, hè? Is er zin in? Draai eens even. Ik wil even zo mooi. Draai dit. Oh, wauw. Heel mooi. Has er zin in? Ja, Ja, en waar gaan al je mij? Falk en Tomtiels. En Mem en Ildo. En dan hebben we aan ze die musical show. En dan, wat doen we daarna? Ben ik hoes. Nee. Waarom hebben we de koffer mee? Wat zit erin? Kom we daar sliepen. Ja, we gaan nog naar een hotel en dan gaan we met Mem op een groot bed kussen. Hoe is dat? Dat is leuk. En let eens wat hier staat hier in de koffer in. Vertel eens even. Wat zit er? Vertel eens even, wat zit er al hierin? We hadden een pyjama mee en... Het is even hier die van. Ja, natuurlijk wel. En deze. Ja. Wat hebben we mij? Pyjama, skin onderbroek, tussengewassel, kleintjes en Ildo hier nog mooie knuffels uitzocht en poppies. Nachtlader en nog knuffeltjes. Ja. En dit van mij. Ja, en die van Mem. Een tamponspak. Dit is van hier. Die is van in hier en een boissel. Dit is dan En wat hier toch al je uitzocht van knuffels dan Ildo? Want van meer in je kant van de koffer zit helemaal haast vol met squon en al je knuffels. Ja. Ja. die. Oh, leuk man. Nog hier een geloetje. En een lachje, hé. Hm? Haast er zin in, meid? Ja. Doen we aan de koffer dicht. En dan doen we de jassen en de koffers in de auto. En dan komen tante Ilse en Frank hier aan. En dan maar we heel lang in de auto. Met skatering. Maar ik wil met deze toffeltjes maken wel op een grootste. Ja, maar net in de waterplas brengen ze met me. Oeh, en ik kijk nog wat heel leuks. Wat is het? Van je hem in de auto. Kom eens even bij de tafel zitten. Want ik dacht, die wat heel lang in de auto zitten, hebben we wat leuks voor die en wat leuks voor Frank te hebben. Zullen we dat eens even uitpakken? We hebben hier echt boeken, maar met de hier staan, hè? Ja. Wat leuke boekjes om te lezen. Kijk dan natuurlijk in voor Frozen. Maar we hebben hier zo'n soort van tafeltje die kist op een schoor dan in de auto. Er zit al je knutselspul in. Dan kist je mooi, dus een tafeltje die kist op een schoor dan. En ik in voor Frank natuurlijk. En een magneetboek van Frozen. En magneetjes en die kist in het boek. Magneetjes. Ja jongens, we gaan zo op naar Scheveningen, naar de musical Frozen met Ilse en Famke. En dan zien we van de middag de musical. En dan eten we daar van de jongen wat. En dan hebben we beide een hotelkamer. En daar sliepen we lekker. Morgen lekker ontbijten. Dus ja, een hele mooie dag voor de boeg. Ik zou zeggen, vind je het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Ja, goeiemorgen had wel zijn, maar het is nog steeds een hele goeie morgen, toch? We zijn onderwijs, jongens. En de vrouw die bent al druk aan het knutselen. Ildo is met Jasmin bezig. Mooi hè? Ontwaarder, bezig. Dat. En hoe is het je? Cool hè? Hast u extra zin om naar de Frozen musical? Ja. Ja? Ik ga mijn jurk aan. Ja, maar beide de mooie jurk aan. Jawel. Die had de jurk ook aan. Die is er dan het showen. Die had de jas erheen. Let eens zien, Famke, door de jas een beetje hier. Oh, wauw. Je bent echt super mooi. En wat hast u daar voor knuffel? Elsa. Elsa. Doe eens een Elsa popje, toch? Een baby. Eigenlijk is het een baby. Een baby. Ja. Hallo Elsa. Gaat hij aan optreden? Gaat hij aan optreden? Gaat hij aan het podium? Nou. En van de jongen, wat doen we dan? Na de musical. Koes in hotel, hè? Doe bij die man en Ildo bij me. Ontbijten. Eten. Oh, lekker eten. Heel leuk. Heel belangrijk. We hetzelfde bakken. Ja. Oh, bak. Nee, bakken, dat niet. Nee, we hoeven net zelf te bakken. Dat is lekker, man. Dat vind Dat vinden we wel heel leuk, dat we net zelf het hoeven te bakken. Daarom gaan we Daarom gaan we er lekker op uit. Vooral omdat.
En hast du er wat zin in, Hilde? Ja, zeker. Want stiekem vind je dit echt wel heel leuk, hè? Ik vind het echt heel leuk. Ja. Dus ja, we rijden nog richting Scheveningen. We zijn aan heel tijd bij het Stroon. Het hotel is heel tijd bij het Stroon. Ik weet het trouwens. Ja, het Stroonsje. Dus Hildo, het hotel is dicht bij het stromen. ja. Dan kunnen we misschien net even naar het stromen. Ja, Ja. zinnenbaren. Nou, dat denk ik net, man. Want het is wel een beetje fris, hè? Nou, dat kind dat dan moe. Maar misschien morgen. Nou, we kunnen sowieso weer op het Stroonsje, maar ik denk net dat we zinnenbaden kennen of zwemmen. Dat denk ik. Time-out? Oh, Hilde had een time-out. Ja, we gaan op een paard. We moeten nog 1 uur en 58 minuten erin. En de band gaan nog maar 4 keer vregen bij de huis. Dus dat valt daar. Wat top. Goed, zo mooi is dat. Ja. Op naar Scheveningen. Nou ben we al lang weer ergens zo. Dus we kunnen al bijna we zitten hier al uren in de auto. Bijna wel heel lang. En we gaan nou muziek ervoor. En ik ben heel blij of we meteen onderwijs binnen. Daar ben ik heel blij mee. Dus nou. Dus, we zijn al uren onderwijs. Zo viel het wel. Je gaat even een kwarte plaspauze, even een pisje. En dan maken we dan weer verder. Hebben we binnen dan net? Kom, gaan we even naar binnen, even een pisje. Kom je maar los. Komt u maar naar binnen. Kom maar Elsas. Dit is Elsas met heel nodig pisje. Dat is hier. Ja. Hartstikke green is heel zeven, wacht je. Dat de pijl verschijnt. Nou, ik me. Nou jongens, ja. Bij mij. Kom maar mij. Ik kon het helemaal gelijk opleven. Bijna, maar nog niet helemaal. Kontje kaal. Oh, hoe gaat ie dan? Goeie maat. Hoe gaat ie? We zijn... En dan zong je hem dat erom heen. We wonen in meisje, jongen. Wie ben er ook We zijn er bij? ook haast. We zijn er ook bijna. Toch? Ik ben krek door het jongen. Oké. Oh, sorry. Nou maar eens toe. Nou jongens, wie ben er? Het AVA Circus Theater. Je gaat een klein jongen. Ja. Even een foto. Heimelijk zin in, vrouwje? Hoeveel zin heb je erin? Heel veel? Hey, kom maar. Zullen we zo naar binnen? Heim die grote auto's, jongen. Die grote frozen auto. Heim deels, jongen. Of daar een beetje? Mama zei Sjen. Een joekel van een auto, man. Ja, een heel mooi skiën. Dat is echt zo schitterend. Echt een frozen auto. Echt zo schitterend. Ja, dan had ze iets oors wel een keer even in de auto voor, ja. Nou, zullen we dan binnen zien, vrouwen? Oh ja, Olaf. En Sven. Sure. Ja, hij is dicht. Wat jammer nou. Sure. Ah. Doe je van de beeldenslagen? Oh, funky blauw. Ja. Mooi, hè? Oh, Frozen. Er was eens een gezinnetje. Door allen bemind. Een koningspaar, 2 kinderen. En die zijn nog heel klein als dit begint. Ja? Hier ben ze nog bandjes, is dat? En dus... Ja? Je zit op het bed. Oh.
Waar ben je? Waar binnen we? Feest dacht ik, of net? Ik kan zwemmen naar binnen. Oh, Anna. Jas. Wauw. Mooie jurk. Wat zijn jurk? Is het dus van Anna, toch? Ja, is toch ik. Dat Olaf in de simmer is. Een snierpop in de simmer. Dat is wel een beetje nu weer altijd, hè? Oh, Olaf is echt schattig. Grap. Grutter. Ja, is een grutte Olaf, hè? Zie ik eens heel zien hoe grut het hij is. Ik denk dat ze hier stond. Laat het los. Laat het gaan. Wauw. Ziet er wel heel cool uit vooral, ja. Ik had er super zin in. Wat krijgen we? Een popcorn? Hé? Lekker. Lekker, lekker. Nou, gaan we zo naar binnen, vooral, ja? Nou, dan gaan we naar binnen. Hier de bocht om. Ja, trap omheen. Nou, maar we zijn weer shit, joh. Maar eens plakje op zitje. Nou, vrouwje, hier beginnen is de zin in. Spannend. Famke, is er direct zijn zin in? Ja, het is wel een beetje spannend. Ja, het aan nu. Ja. Het is wel een beetje spannend, maar echt wel heel leuk. Dus wie vertel je maar? Ik denk dat er in de pauze, dan vertellen we alleen hoe het weer. Op het podium komt Elsa. Op het podium komt Elsa. Daar is het podium. Ja, ja. En dan gaan we in de pauze even vertellen wat we ervoor vonden, oké? Dan geef ik een sim, maar Ja, wel schat. Deze meesten gaan aan wel zitten. Kom goed. Dit is het wel shit. Ja, dus wie zal het zien? Ja, ik zei het direct. Ja. Hey, ontzettend, want wie mij net filmje tijdens de voorstelling, hè? Dat doen we net. Nee, we vertellen je maar zo hoe het weer. Ja, jongens, het is pauze en vrolijk. Wat vond je er nou van? Ik vond het leuk of je laat ik go jetten. En wat vond je nou het mooiste? Mooiste haar blauwe jurk. Ja, dat ze in één keer van haar donkere jurk naar haar mooie blauwe jurk ging, hè? Dat wie mooi. Kon Elsa ook heel mooi toveren? Ja. Hoe die is het met de hand? Laat je zien hoe die is het. Ja, toch Hilda? Ja. Nee. Hoe die is het al? Laat je zien. Ja, toen is de jurk uit, hè? Maar de sleep, zo. Ja, echt jongen. Heel mooi. Klappa, applausje. Woe! Ze sneeuwen. Famke, wat vond je van dit cadeau? Van dit jitje cadeau, wat vond je ervan? Top cadeau. Een mega leuk cadeau. Dit is wel heel mooi jitje cadeau, hè? Naat? Ja. En waar gaan we nou heen? Hotel. Daar ga ik extra zin in. Ik ben zo benieuwd wat voor camera kan weer haar. Ja. Hey, dan was ik nog een beetje sneeuw, was je? Weer al je sneeuw vallen, hè, zusje? Zo laat je al je sneeuw man op de grond. Oh jee, maar staan er bij die stoel. Wow. Al je sneeuw. Kregen die meesten al hier op een hol, hé. Ja. Ik denk dat dat gewoon confetti is. Een soort confetti, ja. Net echte sneeuw, hè? Sure, let op. Sure, Famke, sure. Weet je waar? Woe. Ja, zit je maar wat sneeuw op. Woe. Let it go. Let it, nog een keer. Ah, dan ga ik net een foto. Tuurlijk, pak maar heel volle. Zullen we gaan aantellen? Dat we 3, 2, 1? Oh, dat is wel een goed idee, ja. 3,
smieten. Oh, ouwie. Mooi. Hey, zullen we naar het hotel, vrouwje? Ja! We gaan naar het hotel. Wat zei ze toen? Ik wil hier zo graag heen. Doe voor zikkelwerk. Ja, dan moest je nou al die sneeuw opbrengen. Hey. Of maken dit niks uit? Wat voor werk moest je doen? Podium of skimmen? Wat moest je dan? Als Elsa? Nee, als baby Elsa. Als baby Elsa. Oh ja, dat snap ik wel. Ja. Wow, wat een meisje. Oh ja, dit bakje, maar die hebben we heel even. Die kunnen we net mij hebben. Oké. Oh jongens, ja, maar misschien hoe mooi tegen wie het hotel is. We hebben zijn koffer gepakt. Zullen we even inchecken? Ze zeggen, wat voor mooie kamer we hebben, vrouwje. Wat kijk er wel bij? Esje, je met mij 6 en wie met mij 12? Nee. Oh, nee. Oh, sorry door. Doe was naar 6 en wie met mij 12? We zitten net op dezelfde verdieping, maar er is niks, hè? Nee, dat maakt het dus niks. Ja, hoor, ja. Eerst maar eens even de kamertje. Sjen, dit is uw kamertje. Sjen, maar is het kaartje doen wat je nou hoort. Sjen, het zwarte kastje. Sjen, dan gaat er hier nog. Beetje oerdwas. Plat erop. Nou, maar eens even zien, hè. Lucht, jongen. Is het luchtje hier wel logeren? Lucht, jongen. Pak nog even de pennen aan. Wat hebben we hier al eerst? Laat me eens even zien. Wat hebben we daar? Oh, echt nog. Hou op die jurk. Oh, ja. Laat me eens even zien. Oh, een bad en een douche. En een wc. En hier dan, verder dan. Oh, ik heb hier lekker koek zitten, Gerrit. Heerlijk, man. Heb ik lucht? Nog meer lucht? Heb je hier lucht? Ja, doe alles maar uit. Wauw, nou je hebt hier wel koesen, meid. Kijk, deze hier mooi Elsa. Ja, die nachtkastje. Nou jongens, we gaan dus lekker installeren en gaan we hier vannacht lekker koesen. Toppie. Doe eens daar koesen, ik moet met mijn die kant koesen. Kroepie, hoe is het een mooie dag? Het is een beetje wurg. Het wordt een hele lange dag, heel betiert er al, heel lang rieden. Dus de schoentje nu, maar is er wel opklimmen. De schoen wel even niet. Maar ze maar even veel, dat het wel lekker light. Maar echt een schitterende voorstelling, echt ja, geweldig. Ik vind het echt prachtig. Hier en daar weer in de bij wel wat wiebelig, maar ze houden heel best hoog. Het is wel een lange voorstelling. Dus, ja, echt prachtig. Hoe light het? Zacht. Echt zacht? Ja, probeer die ekkers. Lekkere zachte kerstjes. Oh, lekker man. Ja jongens, we kunnen dus lekker installeren aan een hapkiet en dan heerlijk je sliep in deze hotelkamer. Ik denk dat we u hier wel vernieuwen willen. Echt een pracht uit. Van nou succes, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet blauwtoenk omheen en via het net de chiller te downloaden voor je tablet als telefoon. Want night zit vlog. Oeh, die toast af. Tovers toe de vlogkamer uit, dan zei ze hey hoi.